Studio F. Van der Baan? Wat doe je nou? Ik bedoel eerder wat, ik bedoel, waarom lees je jezelf Van der Baan? Ik bedoel eerder wat, Van der Baan? Van der Baan, ik heb het net zo goed met jou of zo. Ik bedoel, of ze jou tegen of zo, Van der Baan. Van der Baan. Je zegt eens wat, Van der Baan! Oh! Jongens! Help, Appie, hobbelen jongetje, je moet me helpen! Ik heb net goed met Van der Baan, doe nou shit op, ik ga je slim smier! Wat is er? Ja, toch wat! Hij zit op mijn fiets en hij slingert hier op en doe het in je downval. Maar dit net goed met hem man, je mag wat baan. Doe nou, je mag wat baan. Doe nou wat! Breng hem hierbij. Ja, zet hem in de BMW, zet hem in de BMW, zet hem in de BMW, jongens, zet hem in de BMW, hij gaat in de BMW, dat gaat net goed met hem man. Ja, zet hem in de BMW. Doe maar, doe maar. Oh, bliksem van de baan. Oh, man. Rustig, Bloemen, jongens. Ja, voorzichtig. Van de baan, van de baan. Wat is er? Kom. Jongens, hij rekt het u de tiert. Hij ziek heel het kwalijk mee. U de tiet? Ja, bewusteloos. Appie, hel je even een put zwet en dan smieten we dat in zijn gezicht. Misschien komt er allemaal weer bij. Ja, het is goed, ja. Wacht even. Wat is nou? Duitse wat? Hebelen, dat is moelenbeademing. Ja, dat doet altijd als iemand bewusteloos is. Hè? Okay. Zo, ik blaas mijn lucht in zijn moelen en het gaat dan tros in kiel naar de long. Hè? Net tongen, hè? Fuck, kijk eens in de kroon, Appie. Dat werd er deur niet. Oei. Ja, ik dacht, het kan wel leiden. Wie mijn afwassap is, joh. Ja, ik denk, dan ben ik wat dol weer. Waarom? Ja, ik dacht. Let er tikken op mij, hoor, Appie. Alle kikkers in de kronen. Wat stie je al met de zin waarom ben ik weer die hem droeg? Van der Baan. Jo had misschien net jongen, maar de leier niet schrikt een man op een groen en dan giet het net goed mee. Misschien wil je wel het slachtoffer worden, hè? Van een ongeslag of een oerval. Misschien wel het slachtoffer van een criminele onrekening. En misschien niet, die mag jou altijd helpen. Maar ik had al in de gaten, een tankje wol kende bij jou weer net van oor. Nou, Van der Baan, ik stil weer onder gang, want jou haal is al lang genoeg van het werk houden. Goeie. Ja, maar Van der Baan. Hoe kon je nou samen van de fiets vallen? Wat is er bad? Karakter, Appie, hè? Stopsport. Ja, sinds ik het zelfs. Ik nooit beliezen, net ophouden, terug in, tot de laatste snok. Dat ben de echte toppers, snap je, Appie? Ja, en hoe griezelig eindig je overal net fietst? Van mijn hoes hoor, jij hè? Maar beste man, je hoes zit je vlak om mijn hoeken. Dat is maar goed 100 meter. Ja. Fiets dat net vier dan? Op een fiets, net in de auto of zo, op een fiets. En dan kan er een heel uit fietsen, kan wel een jelle kan wie keer al. En wanneer ga je nou op laatst op een fiets zitten van de baan? Ik heel vaak op fietsen zelfs, hè. De laatste keer is wat Nierlien toen ben ik van de oprit naar de brievenbus daar. Ja, dan is dit wel een heel lijn voor zelfs, hè? Maar van de baan als je sportman worden willen, hè, dan moet je alleen maar trainen en nog eens trainen. Ja, en zo'n idee. En net smoken. Hey. Ik wist niet wat het jokst. Ja, en tussen de midden en niet er alleen maar een crackerke met jam
En een glas water. Heerlijk. En geen frikandel meer. Net één. En hast wel eens op zijn kamer zien? Hé, jawel. Oh. Ah. En. Hey. Oei. Oh. En Hij denkt echt dat er de grootste Friese sportheld worden kan. Nou, dat redt er nooit. Waar is hij de grootste sporter in Friesland? Ja, ik zou het net weten, maar dat kan ik net vergelijken, want er zijn zoveel verschillende sporten. Ohne prijs niet zo gaan. Oh, dat denk ik, ja. Dan weet ik het misschien. Sven Kramer. Ja, die had een paar medailles gewonnen op Olympische Spelen. Ja, maar geen gouden. Zo, de laatste Friese reetrieder die op de Olympische Spelen goud won, dat wie Its Posma in 1998. 1:11 blank de tijd van Shimizu. Hier is Posma 1:10.64. Snelste tijd, nieuw Olympisch record, nieuw persoonlijk record. Ja, de hoogste eer die ooit voor hem is weggelegd. En kijk, met een grote sprong, stralende lach. Maar in diezelfde periode wie er weer een orenreetrieder die de wereldkampioen was. Rintje Ritsma. Ja, dat is ik zo. Nevens mij riet hij nog altijd wedstrijden. Nou, misschien is dat dan de grootste sporter. Ja, ho. Waarom een reetrieder? Ik vind voetbal veel mooier. Oebelen. Waar wie de bekendste Friese voetballer eer? Abel Enstra. Ja, die voetballer bij Heerenveen en die kwam letter in het Nederlands elftal. Dat wie de beste voetballer van Nederland. Maar dat is 50 jaar links, joh. Ja, Ebbele. Dan liek het wel wat op mij, dat kuifke. Ja, dat weet ik wel. Nee, hij had een standbeeld in Heerenveen voor het stadion staan. En er zijn een hele hoop mensen die denken dus eens dat Ebbele van Gorkum is. Ja, zo, dit is het standbeeld van Abel Enstra. Nou ja, dat moet de grootste sporter eer wezen, dat ken je dus. 90. 91. 101. 102. 103. 104. Ja, wacht even. Er is echt nog een standbeeld van een keerter. En dat beeld, dat is Grutter. Had ze skul. Ja, die had 6 keer de PC won. En de PC, dat is de belangrijkste keertswedstrijd. Ja, dat is de grootste keerter hier. We komen hier net uit. Draai een keer van de baan. Zwaar. Ja, kom maar. Hup. Ja, best. Nou, 20 centimeter van de baan. Nou, dat is een centimeter meer dan Vlinderdijken. Maar hoeveel haar echte sterke man, Nappie? Nou, zo wat. Ik denk 50 centimeter of zo. 50 centimeter. Dat is 50 min 20 is 20. Dan had ik nog 20 centimeter te gaan. 1 centimeter in de week, dat is meer dan hier. Misschien nog wel langer. Ik wil dat spieren heel iets stariger groeien. Hè? Alle kikkers in de kroon, Appie. Hoe moet dat nou? Trainen van de baan. Trainen. Hé, Appie. Wat doe je maar op Mietlin? Ik kom krijg bij Grutte Pier bij. Bij waar? Grutte Pier. Ja, dat is de sterkste Fries aller tijden. Een verzetsheld. Ja, jongen, die man wie zo groot en sterk, hè, dat er iedereen hem verslaan kon. Hij wie is zo groot, Ebbele. Het lijkt wel een reus. Een verzetsheld? Een strijder? Appie, paste die Grutte Piet wel in een tank dan? Jongen, dat is meer dan 400 die alleen. Toen vochten ze nog met zwudden.
En het zwart van Grote Pier, hè, dat wie zo groot dat net ingen oors het risico. Dat is het nog zien. Ik geloof in het Fries Museum. De sterkste sportheld van Friesland, hè? Grote Pier. Er staat nog een standbeeld van hem in Kentwoord. Ja, sure. Net mijn tank. Er zitten meer dan 400 die alleen. Zo, in die tijd wie een boekenlander hier de baas. Albrecht van Saxen. En die stuurde je soldaten in. En Grote Pier, die verzette het je. Ja. En mijn bende orenverzetstriërs vjochten hij in die soldaten. En hij maakt wel zo gruwelijke sterk was hij. Dat er net iedereen hem verslaan kon. En Appie, nee, 500 dier. En die mannen nog zo verneemt. Dat kan sabberoep voor mijn spierbal. Oh, kijk eens in de kroon, Appie. Ik ga een idee. Het wordt heeg tijd voor een nieuwe Grote Pier. We schroeven een wedstrijd uit voor alle sterke mannen. De Grote Pier van Tier. En de eerste deelnemer kan die schroeven. En van dat is namelijk de wel heel gestrenge heer B. van der Baan. Jo. Ja, Appie. Ik. En. Jop. En. Ja. En op. En. Ja. En. Hop. En. Studio F bij Microfoon. 2 dagen is het Safier, beste meesken. De sterke mannenwedstrijd, de Grote Pier van dit jaar. Het begint om 2 uur dat ik zo zeggen, kom alweer naar de studio, dan ken het zelfs Shen. Studio F. Grote Pier. Grote bokken. Nee, dat klinkt dan net echt. Dat toch 400 hier horen, hè? Beste bokken. Klinkt net stoer, hè? Is net stoer. Big bokken. Bokkenboppen. Wat is het? Boppen. Beste mensen. Wij presenteren jou. Boppen. De sterkste man van Friesland. Nee. 20 en neel. Dat is nog niks, hè. Ik mag toch wat ooit bedenken. Hoe maak ik dat nou? Boppen. Ja, maar van die grote zwieren balstien, wist je wel? Hoe dat? Ja, dus is het 3 oefening met wel ook heegaar, een parcours in en iets voor een latten gooien. Waarom? Ja, dat weet ik net. Het van de baas zelfs betocht dat wie mooi in de oude stil van Grote Pier, dat zei je. Ja. Maar dat is stiekem, hè, de laatste dagen. Zenuwen, denk ik. Hoeveel deelnemers ben er eens? 2. Ja, van de baan en nog een man. Die was vaker maar door een sterke manwedstrijd. Nou. Oertapie. Ik ben er helemaal klaar voor. Zelfs. Oh, ik zal die voor jou even een beetje om kant lezen, dan ga je wat meer roepen. Nee. Ho. Doe maar net. Ik bedoel, dat is wel sfeer, hè. Kom, word maar eigen gewoon. Dat doe ik zelfs wel even, Appie. Zelfs.
jongens en famkes. Ja, kom er al maar even wat dichterbij. Want het gaat om. We zullen los. En ga je maar al even wat zin hoor? Ja! Ga je maar al even wat zin hoor? Ja! Oké! Jongens en famkes, we zullen los met de wedstrijd van het hier. En die wedstrijd die het deze keer. De Gruttepier van dit hier. En waar wordt nou de Gruttepier van dit hier? Dat is de vraag van deze beetje, jongens en famkes. En daarom hebben we jood. 2 man. 2 sterke man. Spierbundels bent bij elkaar. En waarvan is het waar zal het worden? Aan de ene kant Harwig Aassen. Een man die in 2002 de sterkste man van de wereld weer. In 2001 gooide er een gewicht vol 6 meter in de hefte van 25 kilo. Het is een man, jongens en famkes, die in 2003 de sterke man van Peersenswier. In 2004 weer de sterke man van Moddergot. En het hier daarna weer de sterkste man van Peersens en Moddergot. Deze man had verder geen onkundiging nodig. Ik zie ze dan maar 1 keer. En dan wil ik graag een groot applaus voor hem hebben. Hier is Wout Zielstra! En dan hij nog de tweede man van deze mietje. En deze man, dat is een man die verder net volle aankondiging nodig had. Deze man, dat is gewoon het bakken van der Baan. Dit is maar even zien hoe sterk het je binnen. Kom maar. Ja. Nou, ik doe het nog maar even net, maar de spier nog een beetje sparrig, joh. Verzats. Nee. Bij de mal hier die jongen kunnen een keer diep ineren. En hoe zult het wezen? Dus. Oké, man. Ben je er klaar voor? Nou, draaien even los. 1, 2, draaien. Los! Maar die zwieren bals, die moet ze wel heel veel draven. En Wout Zielstra valt toch nog net daar. Hij doet het overigens heel goed. Maar ja, wat wil ik, hè? Maar van die spierbal. Maar wat is dit? Wat is dit? Van der Baan, die is volle vlugger. Het is kijk of kost het hem haast geen moeite om de stier te tellen. En in het zware onderdeel met de deelnemers, de stier. Maar strekt de jerms van hun haren. En Wout Zielstra, die had het nu al 4. Nou jouw andere doel. 12 seconden. Wout Zielstra. Dames en heren, dit is weer net te leeuw, maar de 3 minuten zijn nou al lang voorbij. En Van der Baan die houdt de stier nog steeds beet. Het is net te leeuw, maar Van der Baan is volle sterker als de man die doet de hele wraad, de sterke manwedstrijd. Van der Baan die had al 12 van de 3 onderdelen gewonnen, dus hij kan eens altijd winnaar uitroepen worden. Maar misschien kan Wout Zielstra u nog wat laten bij het gewichtslingeren. Ja.
Dus, valspielie. Wist je wat ik hem toch? De gruttepier van het dier. De gruttepier van het dier. Studio F.